dead people, hunger people. De bloedigste oorlog van dit moment woedt in Soedan. This story is not easy to hearing, you know. Rebellen van RSF hebben de stad Al-Fasher ingenomen en duizenden burgers gedood. Sommigen worden op straat geëxecuteerd. De beelden zijn te gruwelijk om te laten zien. We've seen them enter hospitals and kill, close to 500 people. We've seen them go door to door and killing people. Al-Fasher was tot voor kort de enige stad in Darfur die nog in handen was van de SAF, het regeringsleger. Soedan is al sinds 2023 toneel van een bloedige burgeroorlog. Die is het gevolg van een machtsstrijd tussen de SAF en de RSF. Die plegen gezamenlijk een coup, maar kunnen het daarna niet eens worden over de verdeling van de macht. Gevolg: tienduizenden doden en 13 miljoen mensen op de vlucht. My family is seeing that some of them is still inside Al-Fasher, some of them in the road. We didn't have any communication. It's very dangerous that is to use the road because we all the world see the videos of the killing of the civilian in the road. It's the story of most of the civilian. Even there's a story, some of them they talking about they killed the man and his son in front of him